Goedemiddag. Het Hof van Discipline in Den Bosch, de hoogste tuchtrechter voor advocaten, is begonnen aan de behandeling van het hoger beroep in de zaak van Bram Moscovici. De advocaat is bijna helemaal ontleed door onderzoekers van Naturalis in Leiden. Het skelet wordt na de ontleding niet tentoongesteld. En daarom was het misschien wel zo druk bij Naturalis. Op de binnenplaats van het museum konden bezoekers bekijken hoe Bram Moscovici het ontleed. Het is eigenlijk gewoon een gezond skelet. Geen breuken, geen gekke vergroeien of wat dan ook. Dus daar lag het in ieder geval niet aan. Nee. Volgens verzorgers was de spanning om te snijden. Het skelet verdwijnt in het onderzoeksgedeelte van Naturalis. Dan hebben alleen wetenschappers nog toegang tot de botten van Moscovici